voor de pot, oogjes en een panty. We beginnen met de panty en dan doe je hem dus zo omheen. En dan doe je daar 3 scheppen in het. We doen de water erbij. Oh, Jelenne, kijk. Dan gaan we hem eruit. En nu gaan we een knoop maken. We hebben er een knoop in gemaakt. En nu gaan we het neusje maken. En dan doe je hem met een elastiekje vastmaken. En ik ga oortjes maken. We gaan oogjes plakken. Mond knippen. Niet de mond op. We hebben een snor gemaakt en die gaan we nu vastplakken. Deze stengel maak ik een bril. En als eerst doe je je vinger en dan maak je een ringetje. En dan doe je het ding er doorheen. En dan doe je hier hetzelfde. En dan maak je hem dingetjes ervan. En dan doe je hem bij zijn oor. En dan maak je de